Bijna niemand voedt zijn kinderen nog op met het Zeeuws dialect. Het is vrijdag 18 oktober. Dit is Zeeland Nu. De toekomst van het Zeeuws staat op het spel. De vliegdagen zijn begonnen, maar dan binnen. En wie is deze motocrosser? Dames en heren, goedenavond. Steeds minder ouders kiezen ervoor om hun kinderen met het dialect op te voeden. En als we niet oppassen, wordt er dus over 100 jaar geen Zeeuws meer gesproken. Vooral in de steden hoor je amper meer dialect, in tegenstelling tot sommige Zeeuwse dorpen, zoals Westkapelle. Bijvoorbeeld als hij terug gaat, dan ga je niet terug, maar dan ga je verrongen. Dan sta je kooi te bludderen. Ja, je hoort, je sjonkelt de dode straten. Ja, maar verrommen van je buiten naast me raakt en je titel op de verbabben zakken. Mocht u dit nou niet verstaan, dan nu de vertaling. Er is een grote groep vuurtje aan het steken. Ja, dat je dronken het café ging en dat je slingerde door de straten. Ga maar terug voordat je buiten asem raakt en je tijd loopt te verdoen. Ja. Deze jongens spreken nog een aardig woordje dialect, maar dialect komt wel in de verdrukking. Er komen steeds meer van buitenaf en die praten gewoon al meer Nederlands. Ik denk dat wij nog een beetje de laatste generatie die of dat nog doet. Maar je hoort wel vaak uit lachen. Door dingen die hij zei, maar daar heeft ik niet zoveel om. Maar ja, ik ben er grols op. Het verdwijnt gewoon. En dat mag eigenlijk niet, hè. Het moet gewoon blijven. Volgens onderzoek van het ZB Planbureau voedt in 2017 27% van de ouders hun kinderen met het Zeeuws dialect op. Dit is minder dan in 2013, toen was het namelijk nog 31%. En in 2005 was het zelfs nog 44%. Het heeft te maken met de veranderende maatschappij. Laten we zeggen, vanaf 1950, 1960 zijn we veel globaler geworden. Hè. We kunnen reizen, we hebben tv, we hebben radio. Wanneer we dus ook met mensen van buiten onze regio willen spreken, dan is het logisch dat we daarvoor een taal nodig hebben waarbij we elkaar begrijpen. En meestal is dat niet echt het geval met dialecten. Ook kan het spreken van dialect zorgen voor vooroordelen. Bijvoorbeeld bij sollicitaties. Als men duidelijk hoort welk dialect je spreekt, dan kan dat een nadeel zijn. We hebben een andere taal nodig om met elkaar te kunnen communiceren. En de mensen die dat niet kunnen, werden inderdaad beschouwd als boers en achterlijk enzovoort. Wie het beter kan verstoppen, heeft wellicht, zeker bij sollicitaties, ten onrechte misschien, maar wel voordelen als men het standaard Nederlands gebruikt. Toch zijn er nog Zeeuwse ouders die er wel voor kiezen om hun kind met dialect op te voeden. Als het in het bos gaat, kijk, Bobby schopt tegen de blaren. En we zien de bonbon. Nou, als je naar de middelbare school gaat en je moet je naar voorstellen, dan is het wel handig als je dat gewoon in het Nederlands kan, als je in de middelbare gaat. Maar als je hier zo naar de lagere school met je vriendjes en vriendinnetjes speelt, die op je kent van het dorp en zo, dan is dat anders. Het is toch niet nodig om per se Nederlands te moeten praten in je eigen omgeving. Ik zou het gewoon heel zonde vinden dat dat strek weg is. Dus dan moeten we toch gewoon, als ons dat niet meer doen, dan neemt ons Ruus dat ook niet over. En dan is het nog heel even en dan is het verdwenen. Doe uit. De douane heeft 800 kilo cocaïne onderschept, die bestemd was voor een bedrijf in Vlissingen. De coke zat in een container met bananen uit Ecuador en werd tijdens een controle in de Rotterdamse haven ontdekt. Volgens het Openbaar Ministerie heeft het bedrijf uit Vlissingen waarschijnlijk niets te maken met de drugs. Er is nog niemand aangehouden. Roompotvakanties komt in de verkoop, meldt het Financiële Dagblad. En daarmee zou het Zeeuwse vakantiebedrijf voor de derde keer in 10 jaar tijd van eigenaar wisselen. Roompot is nu nog in handen van een Franse investeringsmaatschappij. Volgens het FD begint de verkoop volgend jaar en moet dat 1 miljard euro opbrengen. Woordvoerder van Roompot Vakanties geeft aan verrast te zijn door het artikel in het Financiële Dagblad. Zij gaan de ontwikkelingen eerst afwachten. Files bij het in- of uitrijden van Vlissingen via de A58 zijn bijna verleden tijd. Morgenavond om 11 uur gaat de nieuwe Havendorpweg open met een spiksplinternieuwe rotonde. Het enige wat nog een beetje roet in het eten kan gooien is eigenlijk het weer voor morgen. Maar daar zijn we op voorbereid en dan zou eventueel, mocht het niet lukken, op zondagmorgen de weg alsnog open kunnen. Hard werken, maar dan heb je ook wat. De laatste dagen is bijna dag en nacht gewerkt door een ploeg mensen. Voor het voorbereiden inderdaad van de nieuwe aansluitingen van de rotonde. En daar hebben we naast de toegang tot Vlissingen
ook een heel nieuw bedrijventerrein van 8 hectare te pakken. De weg is klaar, nu de mariniers nog, waarvoor hij eigenlijk aangelegd is. Het is ook de toegang tot de marinierskazerne en die gaat komen. Wij zijn er klaar voor. Ik vind de F-16 heel mooi. En alle auto's en de herdenking van de oorlog. En die F-16 is ook de trekpleister van de Zeeuwse luchtvaartdagen. Deze keer worden de 2 dagen gehouden in de Lasloods in Vlissingen, waar ze eerder altijd waren op vliegveld Midden-Zeeland. Dan heb je het voordeel van vliegbewegingen. Maar we konden voor onze traditionele Zeeuwse luchtvaartdagen niet tot overeenstemming komen met de directie van het vliegveld. En nu is dit het resultaat van een andere aanpak en opzet. Niet vliegen dus met een echt vliegtuig, maar wel in een simulator met de F-35, de Joint Strike Fighter. En zo is er van alles te beleven voor jong en oud. Dit weekend geen treinen, maar bussen tussen Vlissingen en Bergen op Zoom vanwege werkzaamheden. De reis kan daardoor tot een uur langer duren. Bij Goes komt er een nieuwe wissel en verder wordt er regulier onderhoud gepleegd aan het spoor. Bijna iedereen in Zeeland kent motocrosser Nancy van der Ven. Maar tijdens de Strandcross Vlissingen rijdt zondag nog een Zeeuwse vrouw tussen de vele mannen. Haar naam Danielle van Kempen uit Oost-Soeburg. Ze doet het graag en kan het ook nog goed. Racen door het mulle zand. Van Kempen was al 2 keer de beste bij een van de zwaarste strandcrossen van Europa. De race in het Franse Le Touquet. Maar de strandcross in Vlissingen is een thuiswedstrijd en een van de favoriete races van Kempen. Ja, het publiek, de locatie, alles wat eraan is gewoon bijzonder. Een evenement wat bijna nergens voorkomt. En dat is het mooie ervan. En een echte thuiswedstrijd, hoe is dat? Heerlijk. Ik ga lekker op fietsje 's ochtends er naartoe. En dat is lekker rustig om op die manier naar een wedstrijd toe te beginnen. Dat is echt ideaal. Racen doet ze al heel lang samen met haar 2 jaar jongere broer Jeffrey, die zondag ook van start gaat in Vlissingen. Juist dat geeft Danielle veel kracht. Ja, super gaaf. Zeker als je dezelfde passie hebt, zeker als je op dezelfde manier start en alles. En dan heb je echt samen diezelfde spanning en je weet zonder elkaar niet te spreken of wat dan ook, weet je precies wat je allebei doormaakt en dat is heel apart. Na een blessure hoopt Danielle dit weekend op een plek in de top 30. En over een paar maanden wil ze opnieuw vlammen in Le Touquet, waar ze dus al 2 keer de beste vrouw was. Ja, die is geweldig. Dat is de mooiste wedstrijd eigenlijk die er is in het jaar. Het is 3 uur lang over het strand. Ook langs de boulevard in Frankrijk. Het circuit is 13 kilometer lang. Ja, en dat is geweldig. Hier uit midden vanaf de stad rij je echt naar de baan toe. In een kolonne van groepjes van 200-300 man. Dat is daar al duwen en trekken. En dat is schitterend om door de stad heen naar een wedstrijd toe te kunnen. Ja, dat is uniek. Meervoudig wereldkampioen Jeffrey Herlings is haar grote voorbeeld. Maar ook voor Nancy van der Ven uit Vlissingen, de nummer 2 van de wereld, heeft ze veel respect. En Nancy is een geweldige sportvrouw. Een echte ambassadeur voor de sport. En gaaf wat hij altijd doet. En hoe de toekomst van Danielle er ook uitziet, haar sportieve carrière noemt ze nu al geslaagd. Ik heb WK's gereden, WK-wedstrijden in Lierop. Ik heb EK's gereden 2 jaar. Ik heb Le Touquet gewonnen. Het zou helemaal mooi zijn als ik dat strandracekampioenschap ooit nog een keer kan rijden. Maar voor de rest ben ik eigenlijk al heel blij met wat ik allemaal gehaald heb. De eerste onderdelen van Windpark Borselen 3 en 4 zijn onderweg naar zee. Het windpark komt 22 kilometer voor de kust van Walcheren te liggen en moet vanaf volgende zomer stroom gaan leveren. We vieren feest omdat we naar buiten gaan met de eerste funderingspaal. Dat is zeg maar midden oktober en we hadden gepland midden december. Dus we gaan eigenlijk voor op schema en daar ben ik heel blij mee. Deze enorme onderdelen liggen nog even op een trein in Vlissingen-Oost dat gehuurd wordt door de bouwers van het windpark. Het zijn stukken van de grote windmolens die op Windpark Borselen 3-4 komen te staan. Er komen 77 windmolens te staan in Windpark Borselen 3-4. De onderdelen worden door heel Europa gemaakt en worden hier opgeslagen op de BOW-terminal in Vlissingen-Oost. De vleugels waar ik nu onderdoor loop zijn 80 meter lang. Maar zij zijn eigenlijk maar een klein onderdeeltje van die enorme windmolens. Het echt grote spul ligt hier op de Maasvlakte bij Rotterdam. En het is ook vanaf hier dat de monopiles naar zee worden gebracht. Monopiles, dat zijn die buizen die hier achter me liggen met geel, wit en bruin. Die worden in de grond gestampt als een soort heipalen. En daarbovenop komen dan nog de witte buizen
die het lichaam gaan vormen van de windturbines. En als alle windturbines van het project Bosselen 3, 4 in zee zijn geplaatst, beslaan ze een oppervlakte van 122 vierkante kilometer. En dat is net zo groot als het eiland Noord-Beveland. Er komen 5 windparken voor de Zeeuwse kust te liggen. Van Bosselen 1 en 2 gaat Zeeland het meest profiteren. Er komen 94 windturbines en daarvoor wordt een onderhoudsbasis in Vlissingen gebouwd. Bosselen 5 is klein en bestaat uit 2 turbines. En Bosselen 3 en 4 omvatten dus 77 windmolens die flink gaan produceren. Het hele park die doet meer dan 800.000 huishoudens. En dan moet je dus denken aan zeg maar 10% van de Nederlandse energiebehoefte aan elektriciteit voor huishoudens. Natuurlijk industrieel is er nog meer elektriciteitsbehoefte. Rondom het windpark wordt ook geëxperimenteerd met de kweek van platte oesters. Oesterkooien die zetten we dan in de buurt van die palen op de funderingsstenen die daar ook liggen. Dat noemen we scour met een Engels woord. En dan gaan we sommige met en andere met schelpen erbij uitzetten. En dan gaan we de groei en de vermenigvuldiging van die oesters meten in de loop van een aantal jaren. Dus dat is een lange termijn wetenschappelijk onderzoek. De visserij gaat ook iets merken van de bouw van de windparken. Tijdens de werkzaamheden zullen er gebieden zijn waar niet gevist kan worden. De visserij stelde zich ook heel reëel op. Die weten dat deze windparken eraan komen. En wat wij met ze hebben afgesproken en nu ook inderdaad elke 2 weken doen, is precies een voorspelling maken van welke schepen liggen er, welke ruimtes moeten op dat moment vermeden worden. De eerste stroom van Bosselen 3 en 4 moet eind volgend jaar worden opgewekt. De zuidwestenwind was deze vrijdag soms krachtig tot hard, windkracht 6 tot 7. Dat onstuimige weer ging gepaard met flinke buien. Deze vissers vonden ineens een pot goud aan boord. Mazelaars, morgen neemt in de ochtend de buiigheid weer toe. 's Middags trekken de meeste buien naar het oosten weg en komt de zon tevoorschijn. Zondag is het waarschijnlijk droog, maar maandag verloopt grijs en kletsnat. Straks een nieuwe aflevering van Slag om de Schelde. Generaal Simmons, de Canadese generaal, kwam op het idee om Duitse bunkers en mijnenvelden uit te schakelen door het eiland onder water te zetten. Een totaal vernietigend concept. Het strategisch belang stond boven alles en de gevolgen voor de bevolking die speelden geen rol. Heftige verhalen over de inundatie van Walcheren. Daarna gevolgd door het uitgebreide weerbericht met Jordi Huurne. Ik wens u alvast een heel fijne avond en een goed weekend.